het regenen gaat. Zing met de druppels op straat. Zing voor de platte lied. Zing door in mi fa sol la si do als het giet. Zing als de bui weer verdwijnt. Zing als het zonnetje schijnt. Zing voor de regenlied. Zing door in mi fa sol la si do, anders niet. Zingend voor de vogels, als de vogels zingen voor jou. Zingend met de haan mee, als die kraait voor dag en dauw. Jaarlijks wordt het Ouderen Songfestival georganiseerd. In dit televisieprogramma maakt u kennis met alle 16 finalisten die hebben opgetreden tijdens de Grande Finale 2019 in het Amsterdamse De La Mar Theater. In deze aflevering is dat John Spoel. Ja, het gaat uitstekend, dankjewel. Ondanks de toestanden vermaak ik me wel. Nou, ik ben veel met muziek bezig. Ik ben bezig geweest met keyboard, maar ik heb het nu weer opgepikt. Ik heb het een tijd niet gedaan, maar ik ben nu weer begonnen en ik ben ook weer bezig voor het komende Songfestival. Weet je al wat je gaat zingen? Ja, ik weet wat ik ga zingen. Ik ga zingen Vergeef Me. Ik kies voor dat nummer omdat ik het een mooi nummer vind en het is een levenslied. Want Engelstalig kan ik ook wel, maar ze zijn niks anders gewend van mij, dat ik een levenslied zing. Het past inderdaad heel erg bij mij. Al mijn passie stop ik in de muziek. Zingen, spelen, laten zingen, als het maar zang en spelen is. Dat is sinds mijn 15e jaar. Nou, er gebeurde dit op mijn jonge leeftijd. Dat ik dus niet in bandjes ben begonnen, want ik speelde ook gitaar. In bandjes ben begonnen en daar ook een zangeresje en een saxofonist bij had. En daar hebben we mee lopen toeren. En dat heeft zich zo verder uitgebreid aan meegedaan aan concoursen en talentenjachten. Dat is nooit meer gestopt sinds die tijd. Want ik ben altijd blijven zingen. Want dat is inderdaad, wat je al zei, mijn passie. Ik weet zeker wat nieuws te verzinnen. En het moet ook wel. En ik had inderdaad de publieksprijs die ik je bij deze even wil laten zien. En daar was ik heel trots op dat ik die had. Wanneer ik niet had gezongen, dan had ik dit ook niet zo makkelijk door kunnen komen. Want je zit toch alleen. En als ik dus dat niet had gehad, nu ben je, heb je een doel om naartoe te leven. En dat ga je proberen door de liedjes te proberen en je eigen te maken om dat weer te brengen in het Songfestival. Dus het houdt je dus bezig. En daarbij zing ik ook de liedjes in de herhalingen voor twee artiestenclubs die nu ook stilleggen. Door het corona gebeuren. Ik heb een keertje willen zingen voor het begin van de coronatijd. En toen was het net aan de gang. Maar toen mocht het niet. Omdat ze bang waren dat er te veel mensen op afkwamen. En daarom kon het niet gebeuren. Wat een teleurstelling natuurlijk voor ons, zangers. En ook voor de mensen in het tehuis was. Ik had het zeker graag willen doen. Want die mensen die zitten eigenlijk, zo zie ik het in elk geval, opgesloten in die tehuizen. En dan kun je dus buiten gaan staan zonder ze in gevaar te brengen en toch een beetje afleiding kan geven. Ik hoop dat er weer wat buitenoptredens uit voorkomen en ik sta altijd tot jullie beschikking. Ciao en blijf gezond. Doei doei. Hij is geboren aan de voet van de Westertoren en dat kun je aan zijn gouden strot goed horen. Deze volkszanger is bekend van radio en tv, zo deed hij met veel succes aan bloed, zweet en tranen mee. Hij staat voor de 12e keer in de Grande Finale en hij zingt voor u: Toch zal ik altijd aan je denken. En dan denkt hij zeker ook aan zijn vrouw die 2,5 jaar geleden overleed. Graag een geweldig applaus voor John Spoel. Toch zal ik altijd aan je denken.
Goedemiddag, dames en heren. Zo. Ik heb het nooit geweten, maar begrijp het meer en meer. Geluk zo snel vergeten, verdriet dat deed toch nooit zozeer. Maar dat ik iemand kon verliezen, nee, dat telde niet voor mij. Maar nu staat de wereld stil, alles is zo koud en geel. Wat ik had, dat ging toch snel voorbij. Toch zal ik altijd aan je denken, draag ik vol trots jouw naam. Wordt de liefde steeds maar sterker, wij deden mooie dingen samen. We hebben zo vaak lopen fitten. Ik heb van zoveel dingen spijt. Nee, niemand kon mij zo vergeven. Zoals jij dat bij me deed. Maar nu staat de wereld stil. Alles is zo koud en kil. Een traan die zegt dat ik je nooit vergeet. Toch zal ik altijd aan je denken, draag ik vol trots je naam. Wordt de liefde steeds maar sterker. Kandidaten, u mag dus meezingen, alleen het refrein, wij hebben solo's.